De Leijwei is één lange, snelle dik waar auto's neer stimuleren worden stadiger te rijden. En dat is gevaarlijk voor bijgelijks fietsers. Ik vind hem soms best wel gevaarlijk omdat de auto's best wel hard rijden en wij moeten dan best wel vier aan de kant. Wij gaan ik wel eens naar Squalta en dan fietsen wij louter door het bos daar, dan moet de dik. De dik zit net in het onderhoudsplan van de gemeente. Maar dat zou even de omwenners vol matten. Op gewoon plakken is de dik aan het afbrokkelen. De Ronnes die is best wel gevaarlijk omdat hij afbrokkelt en dan kan ze best wel raar vallen. Toen komt hij wel eens. Ja, vaak nog. Het is gewoon zodat ik gewoon hele stikken eruit lezen. Dus als er maar de fiets daar gisteren zoest ernaast komen, ja, dan valt. En als er dan een auto daar komt, ja, dan moet je gewoon even nadenken wat er dan gebeurt. Dus het is gewoon echt een hele gevaarlijke dik. Het FNP Heerenveen had nog vragen gesteld aan het college van de gemeente. In de hoop dat de situatie dos verbeteren wordt. Maar voor de fietsers bloot het voor eerst levensgevaarlijk.